In baan 2 keuren we de 4 tot en met 6-jarige stermerries. Zoals ik dat al zeg, het zijn al stermerries. Deze merries gaan natuurlijk voor hun eerste premie. En als ze een eerste premie krijgen, dan kunnen ze, of dan worden ze uitgenodigd voor de centrale keuring straks in Harig. En daar kunnen ze dan een gooi gaan doen naar het prachtige kroonpredicaat. Dat is de presentatie van nummer 143 Maan, IJzer Beert, Vok bij Klaver en in bezit van Klaver. Ja, een hele goede morgen allemaal. En ja, ook vanuit de jury van harte welkom hier op de Fokdag. Ik sta hier vandaag met mijn collega's Elle van Gastel en Esther Reen. Mijn naam is Manuel Gasteling. En ja, alle deelnemers vandaag veel succes en veel plezier uiteraard. We zijn inmiddels begonnen met rubriek 6a. Voor ons staat paard nummer 104. Het is een merrie die een voldoende rasuitstraling heeft. Ook een edelhoofd. Verder een voldoende halsvorm heeft. Ook veel lengte in de hals. Ja, in het middenstuk, de rug, maar met name de lendene partij zien we toch echt graag duidelijk sterker. Wel een goede kruisligging met veel lengte. Ook het beenwerk zou wat meer kwaliteit uit moeten stralen. De stap is wel ruim en zijn achterbeen sluit daarbij ook goed aan. In de draf zien we ook een goede lichtvoetigheid, goede buiging in de gewrichten. Zou daar in de bovenlijn wat meer mogen aanspannen. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
tot 6-jarige sterrenmeisjes. En deze rubriek gaan we zo ook al op tal zetten. En dan mogen de sterrenmeisjes in de volgende volgorde binnenkomen. Rubriek 8, 145 mag als eerste binnenkomen. Dan nummer 144, 146 en 143. Dus 145 als eerste. 144, 146 en dan 143.
5 merries terug van rubriek 6a. 1 merrie opgenomen in het stamboek. En de andere merries zijn uitgenodigd om nog een keer rond te stappen. De jury bekijkt ze nog een keer. En de jury is eruit. Ik geef het woord aan Manuel Gasseling. De meeste publiek zijn ze hier. Ja. Ja, gaan wij verder met de uitslag van rubriek 6a. Ja, in totaal hebben wij 5 paarden terug voor primering. Nummer 101 was afwezig, nummer 104 is stamboek geworden zonder premie. Voor ons staat nummer 107. Een merrie die voldoende evenredig is gebouwd. Zou iets sprekender in het hoofd kunnen zijn. De hals heeft wel lengte, maar is wel wat horizontaal gesteld. Verder wel een correcte bovenlijn. Het kruis zou wat minder hellend kunnen zijn. Voldoende lengte daarin wel. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. In het voorbeen zou ze wat minder weekgekoord kunnen zijn. De stap is ruim, laat ook een goede takt zien. Zou daar nog wat kracht kunnen winnen. In de draft zien we voldoende ruimte. Maar zien we met name graag wat meer stabiliteit in de kniegewrichten achter. Wordt vandaag stamboek met een 3e premie. Dan nummer 106. Een merrie die voldoende lang gelijnd is, ook voldoende sprekend in het hoofd. De hals heeft een goede lengte. Verder is de bovenlijn wat strak, met name de lendene partij. Verder al een goede kruisligging, zal wat meer lengte kunnen hebben. Heeft voldoende kwaliteit in het beenwerk. Het voorbeen is wel een fractie hol gesteld. In de stap daar zien we een goede takt, maar zou die daar in de bovenlijn wat meer los kunnen laten. In de draf daar zien we een goede buiging in het achterbeen. Dan heeft hij toch wel ietsjes last van die strakke bovenlijn, zou hij wat meer souplesse kunnen tonen. Merrie wordt vandaag stamboek met een 3e premie. Ja, dan nummer 105. Dat is een langgelijnde merrie die voor het mooie misschien iets opwaartser gebouwd zou kunnen zijn. Wel voldoende sprekend is in het hoofd, wel een goede halsvorm heeft. Verder een correcte bovenlijn. Het kruis is wel iets hellend, maar heeft een goede lengte. Voldoende kwaliteit in het beenwerk met de passende hoeven. De stap is ruim, laat daarin een goede takt zien. De merrie kan ook heel makkelijk door het lichaam stappen, veel lossigheid daarin. De draf is lichtvoetig, kan daarin makkelijk schakelen. En laat ook een goede souplesse zien daarin. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster met een 2e premie. Ja, dan nummer 103. Dat is ook een merrie die voldoende in verhouding staat. Voor het mooie misschien iets meer jeugduitstraling kan hebben. Wel een edelhoofd die een iets zware hoofdhalsaanzet heeft. Wel een lange hals die verticaal gesteld is. Verder ook wel een correcte bovenlijn. Het kruis is wel erg hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Wel wat week in het voorbeen. Het voorbeenstand zal een fractie correcter kunnen zijn. Maar in de stap daar laat hij een ruime stap zien. Die is ook heel actief en toont daarin ook veel kracht. In de draf ook heel krachtig opwaarts met veel balans en souplesse. En mede door de bewegingsvorm vandaag ster met een 2e premie. Ja, dan op kop in deze rubriek nummer 102. Dat is een hele royaal gebouwde merrie. Die ook een goede romprichting heeft. Hoogbenige merrie die een voldoende sprekend hoofd heeft. Ook verder een goede halsvorm. Sterke bovenlijn. Het kruis zou iets minder hellend kunnen zijn. Beenwerk voldoende kwaliteit met royale hoeven. De stap is voldoende takmatig. Zou daarin nog iets meer ruimte in het voorbeen kunnen tonen. Maar in draf daar maakt ze heel veel houding. Heel veel een opwaartse lichaamshouding. Met veel buiging in het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag ster met een 1e premie. Eigenaren van harte gefeliciteerd. Kappie! Dankjewel Manuel voor de uitleg van deze eerste groep 3-jarige merries met op kop nummer 102. Een eerste premie. En die zien we dan vanmiddag ook terug voor het kampioenschap. Van harte gefeliciteerd. En de merrie zien we natuurlijk ook weer straks in september
in Haring op de centrale keuring. Maar ook de felicitaties aan nummer 100 en 305 bij de ster geworden met een tweede premie. En twee prachtige mooie stamboekmerries, nummer 106 en 107, allebei bekroond met een derde premie. Van harte gefeliciteerd en volgens mij kunnen wij overgaan naar de eerronde. Mogen jullie volgen? En dan mag de volgende groep al naar de vooropstelling komen, rubriek 6b. Rubriek 8. Bij de 4 tot 6-jarige stermerries waren alle 4 de paarden uitgenodigd voor de centrale keuring. Echter voor het kampioenschap worden vanmiddag uitgenodigd nummer 146 en 143. Omdat 145 net lid is van de vereniging, nog geen jaar, en 144 is geen lid van de vereniging. Dus 145 en 144 doen vanmiddag niet mee aan het kampioenschap. Wel nummer 146 en 143 zien wij vanmiddag terug voor het kampioenschap. Twee merries hebben we terug bij de 7 jaar en oudere stemmerries in de baan. Stappen we inmiddels rond. Weer terug gaan zien, denk ik, op de centrale keuring in Haring.
Daarachter nummer 153. Ook een prachtige merrie. Ontzettend dank voor de deelname. En nog heel veel succes met deze mooie paarden. Dan gaan we met rubriek 10 verder bij de kroonmerries. 148 tot en met 150. Lutske, de triple A kroonmerrie. Vader Tjebbe, moedersvader Alwin staat inmiddels al opgesteld voor de jury. Ook bij Haverman en Noordbergen. En in eigendom van Piet Wijnter Rossum. Nummer 150 staat inmiddels opgesteld voor de jury. Dit zijn inmiddels wel merries die zijn kroon. En ook deze merries gaan een gooi doen naar een uitnodiging op de centrale keuring straks in Haarlem.
heb ik de opstelling, althans de volgorde, zo ik de paarden binnen wil hebben van de Kroonmerries. Nummer 150 mag als eerste binnenkomen. Nummer 150 mag als eerste binnenkomen. Dan nummer 148 mag binnenkomen en nummer 149. Ruik 10 Kroonmerries, 3 stuks. Bloemgroepkop nummer 150. Dan mag 148 volgen. En dan nummer 149. En dan hebben we de groep weer compleet. Drie merries die inmiddels het kroonpredicaat op zak hebben. Wanneer ze 7 jaar of ouder zijn, dan kunnen ze een aanwijzing. Dan zou deze merrie wat meer aansluiting mogen hebben. Het kruis zal wat langer kunnen zijn. Het beenwerk is voldoende hard. Het merrie is week verkookt en zou wat correcter in de voorbeenstand mogen zijn. De stap heeft voldoende tact en regelmaat, maar zou daarin actiever mogen zijn. En in het draf heeft deze merrie voldoende techniek, maar we zouden daarin graag wat meer lichaamsgebruik willen zien en meer tot dragen zou de merrie meer tot dragen moeten komen. Wordt vandaag ook niet aangewezen voor CK. Dan nummer 150, een evenredig gebouwde merrie die heel goed in het rastype staat, rijk in het front is, een aansprekend hoofdje heeft. De hals is goed gevormd, iets is diep aangezet, de schouder is goed gelegen, de bovenlijn is goed aangesloten. Kruis is een fractie helder, maar wel met voldoende lengte. Het beenwerk is voldoende hard, het voorbeen is een fractie nauw. De stap is ruim en actief. De draf heeft voldoende techniek. Op de achterbeen zouden we graag iets meer onderzien. Maar merrie heeft een goede overtuigende IBOP gelopen, die nemen we mee. Deze merrie wordt aangewezen CK. Dankjewel, Wieneke, voor de uitleg van deze 3 prachtige kroonmerries. Met ook op 150 en een uitnodiging gekregen voor de centrale keuring. Om daar een kans te maken misschien wel om model te worden. Maar natuurlijk ook de dank is groot aan nummer 148 en 149. 2 prachtige kroonmerries. Fokkers-eigenaren, van harte gefeliciteerd. En zoals ik al aangaf, in deze baan stoppen wij met keuren. Is het klaar en gaan we genieten van de 3-jarige merries.
bij de 3-jarige merries draaft inmiddels rond. Ietsje met Willenest. De jonge Omer. Uit de stermerrie van Rundert. VPJ Elzinga in Zuiderheide en in eigendom van Aleida Elzinga uit E. Nummer 114. Omer keer Rundert draaft rond in baan 1. Op dit moment nog Veulenboek. Nu heeft de vraag welke premies en welke predicaten worden aan deze merries gaan. Stamboek, derde premie is mogelijk. Stermerrie, tweede premie. En stermerrie, eerste premie, dat kan ook nog. Het gaat mooi snel, de jury is eruit en ik geef het woord aan Manuel Gasteling. Ja, dankjewel Dick. Dan gaan we inderdaad verder met rubriek 6b. Alle 7 paarden terug voor premiering. Dat is een mooi resultaat altijd. Nummer 110, voldoende langgelijnde merrie. Misschien iets gerekt in het middenstuk, al voldoende sprekend in het hoofd. De hals is verticaal gesteld met voldoende lengte. Verder ook wel een correcte bovenlijn. Kruis zou iets minder hellend kunnen, maar wel voldoende lengte. Beenwerk zou meer kwaliteit uit moeten stralen. Ook wat sabelbenig in het achterbeen. De stap is ruim. Het zou wat iets takvaster kunnen zijn ook in de stap. Maar wel voldoende krachtig. In de draf daar heeft ze wel voldoende ruimte. Maar blijft daar wat op de voorhand. Wordt vandaag stamboek met een derde premie. Dan nummer 111. Verder een evenredig gebouwde merrie. Ook voldoende sprekend in het hoofd. Hoofd-halsaansluiting zou wat lichter kunnen zijn. Er is wat horizontaal in de hals, maar wel een goede lengte daarin. Verder een correcte bovenlijn. Het kruis heeft ook een goede ligging. Ook veel lengte in het kruis. Beenwerk aan zich is hard en droog. Maar met name de voorbeenstand die zou duidelijk correcter moeten zijn. In de stap zien we een goede ruimte, is ook actief. Stapt makkelijk door het lichaam. In de draf ook een ruime draf met veel buiging in de gewrichten. Vanwege het beenwerk vandaag een stamboek derde premie. Dan nummer 108. Ook een evenredig gebouwde merrie die een goede romprichting heeft. Een lichte hoofd-halsaansluiting met een edelhoofd. Wel een verticale hals met genoeg lengte. Ook een correcte bovenlijn. Het kruis heeft ook veel lengte, goede ligging. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Maar er staat wel wat weeggekoot in het voorbeen. Ook wel wat hoeven zouden wat royaler kunnen zijn. In stap daar zien we een voldoende ruimte. Is ook voldoende actief. De draf laat hij toch wel wat een hoog ritme zien. Ik zou graag zien dat hij het achterbeen wat meer doortreedt onder de massa. Wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Ja, dan nummer 114. Dat is al een voldoende hoogbenige merrie. Die evenredig gebouwd is. En dan een edelhoofd. Iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting. Ook wel voldoende lengte in de hals. Verder wel een sterke bovenlijn is met een goede lendenaansluiting. Kruis is wel wat hellend, wel een goede lengte erin. Het beenwerk is hard en droog. Voldoende royale hoeven. Het achterbeen is wel een fractie recht gesteld. De stap is ruim, laat ook een goede takt zien. Zou het achterbeen nog wel wat meer kunnen buigen. In draf heeft de merrie weinig tempo nodig om makkelijk tot dragen te komen. Merrie wordt vandaag ster met een tweede premie.
En nummer 113. Een merrie met een fraaie voorhand, sierlijke beleiding, voldoende sprekend in het hoofd. De hals is wel een fractie woordenstal aangezet, maar wel een correcte bovenlijn heeft. Is wel iets hellend in het kruis met voldoende lengte. Beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen, wel voldoende rechtgesteld. De stap is ruim en actief, laat daarin ook een goede tact zien. De draf is lichtvoetig, laat ook een goede gedragenheid zien in de draf. Wordt ster met een tweede premie. Ja, nummer 112. Een merrie die op stand zo heel veel front toont. Zou voor het mooie een iets langer voorbeen kunnen hebben. Als sprekend hoofd, correcte bovenlijn. Het kruis zou iets minder hellend kunnen zijn. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Stap is ruim. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. Het laat ook een goede tact zien in de stap. Ook in de draf zien we een goede ruimte. Goede buiging in het achterbeen. Blijft er nog wel iets op de voorhand, maar is wel een goede krachtige draf. Wordt ook ster met een tweede premie vandaag. Ja, en dan nummer 109. Op kop in de rubriek. Ook een hele langgelijnde merrie die heel royaal gebouwd is. Die verder heel goed in verhouding staat. Veel ras uitstraalt met een edelhoofd. Een verticale hals met veel lengte. Veel manen al. Correcte bovenlijn, iets gedreven in de lendene partij. Goed kruisligging met veel lengte. Ook in stapplaatsen een goede ruimte zien en een goede tact. Ja, in de draf daar, is ze voldoende ruim. Daar zou ze dan nog wel wat in kracht kunnen winnen. Maar verder een hele complete merrie. Wordt ook ster met een tweede premie vandaag. Eigenaren van harte gefeliciteerd. Dankjewel Manuel voor de uitleg van deze Het is echt jammer. Het is verder zo'n mooie. tweejarige merries. Met een kop nummer 109 een tweede premiester. 112 tweede premiester. 113 tweede premiester. En 114 tweede premiester. Daaraan sluiten nummer 108, 111 en 110. Een mooie derde premiestamboek geworden. Fokkers-eigenaren van harte gefeliciteerd. Geen eerste premie, dus bij deze groep zit geen paard wat wij terug gaan zien vanmiddag voor het kampioenschap. Derde groep driejarige merries. We lopen iets achter.
Dat was de presentatie van de eerste in rubriek 6C3. Ze mag nog 1 ronde draven en dan mag 117 naar de baan komen. Ja, wij zijn begonnen met de rubriek 6C. Voor ons staat nummer 116, die voldoende lang gelijnd is. Was voldoende sprekend in het hoofd, wel iets lang is in het hoofd. De hals is wat horizontaal aangezet, wel voldoende lengte. De rug is voldoende sterk, de lendenen zouden iets sterker aan kunnen sluiten. Het kruis is wat hellend, wat voldoende kwaliteit in het beenwerk, ook voldoende recht gesteld. Stap, voldoende ruim, ook voldoende takmatig. We zouden graag zien dat ze het achterbeen meer buigt, meer kracht ontwikkelt. In de draf, daar zien we toch wel een hoog ritme. Dan blijft het achterbeen wat achter de massa. Hij heeft ook wel wat moeite om het goede ritme vast te houden. Wordt opgenomen in het stamboek zonder premie. En dan mag 117 binnenkomen. IVD Stal de Nieuwe Weg. 3-jarige.
2017.
staan ze voor nummer 120. Was nummer 121 de laatste in deze groep. Wachten we even op de talvolgorde. Volgorde. Met 115 op kop, dan 117, 118, 120 en 121. Dan mag rubriek 6D wel met spoed naar de vooropstelling. Rubriek 6D met spoed naar de vooropstelling. Meneer iets achter het programma.
toch het middagprogramma op het juiste tijdstip laten beginnen. Dus graag 6D naar de voorstelling. De nummers 122 tot en met 128. Jury is eruit. Ik geef het woord aan Manuel Gasseling. Ja, gaan wij, ik ga heel iets hierin, want volgens mij valt de verbinding af en toe weg. Gaan wij verder met de uitslag van rubriek 6C. Beginnen we met nummer 121. Merrie die voldoende evenredig gebouwd is. Zou een iets langer voorbeen kunnen hebben, voldoende sprekend in het hoofd. De hals is wat horizontaal gesteld, wel voldoende sterke bovenlijn. Het kruis is wat hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, dan zal de voorbeenstand iets correcter kunnen zijn. In stap daar, je zou toch iets takvaster kunnen zijn en iets ruimer kunnen stappen. In draf zien we al wel iets een hoog ritme, zou wat meer tot dragen kunnen komen. Laat daar wel voldoende ruimte zien. Wordt vandaag opgenomen met een derde premie. Aan nummer 120. Dat is een langgeleide merrie die wat opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Wel een sprekend hoofd heeft, een goede halsvorm met veel lengte. Voldoende sterke rug, iets gedreven op de lendenen. Het kruis is iets hellend, wel voldoende lang. Beenwerk heeft veel kwaliteit, zowel het sabelbenig en het achterbeen. Ook de voorbeenstand zou iets correcter kunnen zijn. De stap, voldoende ruim en actief. In de draf, daar blijft hij toch nog wat op de voorhand, zodat het achterbeen wat verder door mogen treden. Wel voldoende takmatige draf. Wordt vandaag opgenomen met een derde premie. Ja, dan nummer 118. Ook een langgeleide merrie die een goede romprichting heeft. Dan een edel hoofd, verder een verticale hals met veel lengte, een royale schouderpartij. Voldoende sterke bovenlijn. Kruis is wel wat hellend, maar voldoende lengte. Ook beenwerk toont voldoende kwaliteit. Wel iets grof in het beenwerk. De stap is ruim. Het achterbeen sluit goed aan, zodat iets meer activiteit kunnen tonen. Een goede buiging in het achterbeen in de draf. Voldoende krachtig, maar blijft daar nog wel ietsjes op de voorhand. Maar gezien het goede exterieur vandaag, ster met een tweede premie. Ja, dat is gewoon waardeloos. Ja, we zitten livestreamen. Ja, geen idee. Ik doe mijn best om me verstaanbaar te maken. Maar 117. Dat is een hoogbenige merrie, voldoende sprekend in het hoofd. Lichte hoofd-halsaansluiting, al voldoende lengte in de hals. Merrie zou misschien iets meer rek in het lichaam kunnen hebben, iets minder hellend kruis. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap daar zou hij het voorbeeld iets verder weg mogen zetten. Iets takvaster kunnen zijn. Maar de merrie waardeert zich wel op in draf. Met een heel rustig tempo, heel opwaarts, met veel balans. Merrie wordt vandaag ster met een tweede premie. Ja, dan nummer 115 op kop in deze rubriek. Een merrie met een heel fraai rastype, veel behang. Met een mooie voorhand dus. Een sprekend hoofd, een lange hals die verticaal gesteld is. Ook een correcte bovenlijn. Het kruis heeft voldoende lengte, ook goed gelegen. Beenwerk ook, toont voldoende kwaliteit. In de stap daar zien we een takmatige stap die ruim is. Het achterbeen verdrijft heel netjes het voorbeen. In de draf daar blijft ze misschien nog iets op de voorhand, maar is wel krachtig met een goede buiging. Toont daarin ook een goede gedragenheid. Deze merrie wordt ster met een eerste premie. Eigenaren van harte. Dankjewel Manuel, ondanks de wat kleine haperingen. Een duidelijke uitleg denk ik.
Met op kop nummer 115 een eerste premiester geworden. Nummer 117 tweede premiester. Nummer 118 tweede premiester. Nummer 120 stamboek met een derde premie. En nummer 121 stamboek met een derde premie. Ik denk een hele mooie groep paarden. Volgens mij zijn bijna de linten geplaatst. En nummer 115 zien we natuurlijk vanmiddag ook terug voor het kampioenschap 3-jarige merries. Fokkers-eigenaren, van harte gefeliciteerd. En u mag rustig een applausje geven voor deze mooie merries. Worden er wakker van. Dankjewel. En dan mag rubriek 6D naar de voorstelling komen. Graag 6D naar de voorstelling. Inmiddels staat nummer 123 opgesteld. Nog 2 te gaan hierna in deze rubriek. Welmoed, Wieboud, Keerdries, befokt in een eigendom van G. Hierma in Bornwit. Nummer 123 staat opgesteld. Ik vind Halle...
presentatie nummer 123. Dan mag de volgende in de baan komen. Klaar? Ik ben klaar, Mario. En dat was de presentatie van nummer 128.
Tevens de laatste in deze rubriek. De vierde groep, de driejarige merries vandaag. Hierna nog 2 rubrieken te gaan. Dan gaan we straks starten met het middagprogramma. Vol sport, vol keuring. Genieten van de kampioenschappen, genieten van de prachtige Friese zee. En ook natuurlijk prachtige zadelrubrieken die we vanmiddag gaan zien. De eerste mag opstellen en dan geef ik het woord aan Manuel Gasseling. Uit één paard met vet op zijn neus. Die gaat zo. Ja, gaan wij verder met de uitslag van rubriek 6D. Nummers 124, 25 en 26 waren afwezig. De overige paarden terug voor primering. Beginnen we met 123. 123 is wel een voldoende hoogbenige merrie, wel lang gelijnd. Voldoende sprekend in het hoofd, wel verder voldoende halsvorm, ook wel een correcte bovenlijn. Het kruis zou meer lengte mogen hebben. In totaliteit zou de merk iets opwaartser gebouwd kunnen zijn. Wel voldoende kwaliteit in het beenwerk, waarbij de voorstand of beenwerk in de voorstand wat correcter kan zijn. Staps voldoende takmatig en ruim. Zou het achterbeen wat meer kunnen buigen en wat meer kracht kunnen ontwikkelen. In de draf daar zien we een goede buiging in het achterbeen. We zouden met name de bewegingsafloop van het voorbeen correcter willen zien. Wordt vandaag stamboek met een derde premie. En nummer 127, ook een langgelijnde hoogbenige merrie. Het hoofd zou wat sprekender kunnen zijn, wel een lichte hoofd-halsaansluiting. Verticale hals met voldoende lengte, ook wel een correcte bovenlijn. Het kruis is wel hellend en zou ook duidelijk wat meer lengte moeten hebben. Het beenwerk is voldoende rechtgesteld, maar zou meer kwaliteit uit moeten stralen. Stap voldoende ruim, het achterbeen zou daar nog wat meer kunnen buigen en doortreden. De draf ruim, voldoende houding. Blijft nog wel iets op de voorhand. Vandaag ook stamboek met een derde premie. En nummer 122, een merrie met wel een fraaie voorhand. Voor het mooie iets langer voorbeen kunnen hebben. Voldoende sprekend in het hoofd. Een correcte bovenlijn. Het kruis wat hellend, voldoende lengte. Beenwerk heeft al een goede kwaliteit, passende hoeven. De draf heeft een goede buiging in het achterbeen, voldoende souplesse. Blijft daar nog iets op de voorhand. In de stap daar zien we wel voldoende ruimte. Zal wat resoluter door moeten stappen en het achterbeen meer moeten laten aansluiten vandaag. Wordt ook stamboek met een derde premie. Ja, dan nummer 128 op kop in deze rubriek. Een hele royaal gebouwde merrie. Ook een hele evenredig gebouwde merrie. Met voldoende sprekend in het hoofd, goede halsvorm, sterke bovenlijn. Het kruis is wat hellend, wel voldoende lengte. Ook goede kwaliteit in het beenwerk. Het achterbeen is al fractie sabelbenig gesteld. Stap is actief en ruim. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. In draf daar zou ze wat meer zweefmoment kunnen tonen nog. Maar heeft wel een goede buiging in het achterbeen. Voldoende krachtig in het achterbeen. Wordt vandaag een ster met een tweede premie. Van harte. Dankjewel Manuel voor de uitleg van deze mooie groep merries. We hebben kop nummer 128. Ster geworden met een tweede premie. Daarna 3 hele mooie stamboekmerries met een derde premie. Nummer 127, 122 en 123. Een verzoek aan de lintendames om de paarden van de linten te voorzien. Maar anders gaan we
even over naar de eerste ronde en dan hangen we buiten de lint eraan en dan gaan we weer door met rubriek 6-1. 6-1 mag naar de voorstelling komen. ...129 tot en met 135 graag naar de voorstelling. Nummer 129 tot en met 135 graag naar de voorstelling. Heel best.
gezegd, ik ga even aan de zijkant staan, want ik wil al het publiek er ook even graag wil hebben. Dus u moet zo even aan de ene zijde, de lange zijde, even lachen met z'n allen. Want u wordt mooi op de foto gezet door Johanna. Wel geweldig om te zien dat we zoveel belangstelling op deze ring hebben.
De laatste in deze rubriek 6E. Yveske van Welsen. Gossen keer IJzer. En dat was de presentatie van nummer 135, de laatste in deze rubriek. En dat houdt in dat de rubriek 6F zich al mag gaan voorbereiden om naar de vooropstelling te komen. Rubriek 6F. Volgens mij staan er de meeste al gewoon klaar als ik die kant op kijk. In de baan hebben we 5 mooie merries, rondstappen. En nu nog even afwachten wat voor premies deze merrie krijgen. Ja, gaan we verder met de uitslag rubriek 6E. Voor ons staat nummer 133. Een voldoende hoogbenige merrie. Voldoende sprekend in het hoofd. Iets een horizontale halsaanzet. Wel voldoende lengte. Bovenlijn is verder correct. Het kruis is wel erg hellend. Zou ook meer lengte kunnen hebben. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is wel wat rechtgesteld. Voldoende royale hoeven. Stap is voldoende ruim. Voldoende takmatig. Het zal wat meer buiging en kracht in het achterbeen mogen tonen. In de draf voldoende ruimte, maar blijft toch wel op de voorhand. Zou iets meer het achterbeen mogen doortreden. Wat vandaag opgenomen in de stamboek met een derde premie. Nummer 135. Dat is een, massa, of een merrie die wellicht in de massa is, ook wel langgelijnde merrie is. Voldoende sprekend in het hoofd. De hoofd-hals aanzet zou wat lichter kunnen zijn. Iets een onderhals. Verder wel een sterke bovenlijn heeft. Ook een gewenste kruisligging met een goede lengte. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap is voldoende ruim en actief. In draf heeft ze toch wel wat een hoog tempo nodig. Zouden we graag wat meer gedragenheid en zweefmoment willen zien. Krijgt vandaag ook een derde premie. Dan nummer 134. Dat is een langgelijnde royaal gebouwde merrie. Voor het mooi iets opwaartse gebouwd zou kunnen zijn. Maar voldoende sprekend in het hoofd.
Hoofd-halsverbinding is wat zwaar. Wel een lange hals die een goede lengte heeft en verticaal gesteld is. Correcte bovenlijn. Kruis wat hellend, wel een voldoende lengte. Beenwerk ook, voldoende kwaliteit. Iets sabelbenig in het achterbeen. Stap is voldoende ruim en actief. Draf maakt ze voldoende houding. Ook voldoende ruimte in het voorbeen. Toonde daar ook wel een goed gebruik van het achterbeen. Wordt vandaag ster met een tweede premie. Ja, dan nummer 130. Voldoende evenredig gebouwde merrie. Die ook voor het mooie iets opwaartser gebouwd zou kunnen zijn. Maar wel een sprekend hoofd met een goede halsvorm. Correcte bovenlijn. Een goed gelegen kruis met voldoende lengte daarin. Beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen. Iets royalere hoeven kunnen hebben. Wel voldoende recht gesteld. Stap, laat een goede tact zien, is actief. Ook hier voor het mooie iets meer buiging kunnen hebben nog in het achterbeen. Het draf is met veel houding en goed gebruik van het achterbeen. Wordt ook ster met een tweede premie. Ja, dan op kop in deze rubriek nummer 129. Ook een royaal gebouwde merrie met een goede romprichting. Met een sprekend hoofd, goede halsvorm. Veel lengte in de hals ook. Correcte bovenlijn. Het kruis heeft ook een goede ligging. Beenwerk toont goede kwaliteit. Iets sabelbenig in het achterbeen. In de stap zien we een goede ruimte. Het voorbeen wordt goed weggezet. Laat ook een goede tact zien. Het achterbeen verdruift het voorbeen. De draf is ruim, komt goed tot dragen. We zien een sterk gebruik van het achterbeen. Deze merrie wordt ster met een eerste premie. Provisiat. Dankjewel Manuel voor de uitleg van deze groep. 6E met een heel prachtig resultaat. Heel mooi resultaat denk ik. Nummer 129. Eerste premie zien we vanmiddag terug voor het kampioenschap. 130 ster geworden met een tweede premie. 134 ster geworden met een tweede premie. 135 stamboek met een derde premie. En 133 stamboek met een derde premie. Vijf prachtige, mooie Friese merries. Dan even genieten van een kleine eerronde. Fokkers eigenaren natuurlijk van harte gefeliciteerd.
zijn we gestart met de laatste groep 3-jarige merries. En het is, qua tijdstip, is het 1:50. We lopen iets achterop het programma. 140, fietsje van de Hofstad. Geboren op 10 april 2023. Johannes Keer Epke. Gefokt bij F. Algra in Oudegaard. En in eigendom van HNT Elverdink uit Gariep. Nummer 140 staat opgesteld voor de jury. En begint aan haar stap. Johannes Keer Epke. Dat was van de presentatie van nummer 140. En je mag terugkomen, mag de volgende in de baan komen. Paardenbord.
stap nummer 138. Een merrie die voldoende evenredig gebouwd is. Wat duidelijk wat opwaarts gebouwd mag zijn. Voldoende sprekend in het hoofd. Zwaar in de overhals aanzet. Een goede lengte in de hals. Verder een correcte bovenlijn. Het kruis zou misschien iets minder hellend kunnen. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Voldoende rechtgesteld. Er in de stap en in de draf, daar zien we wel wat voldoende ruimte. Maar heeft toch in beide gangen wat moeite om de goede tak te vinden vandaag. Wordt opgenomen in het stamboek zonder premie. De laatste 6 driejarige merries. En ik kijk naar de jury. Volgens mij zijn ze eruit en geef ik het woord aan Manuel Gasteling. Ja, inderdaad. We zijn bezig met de laatste rubriek. De uitslag hiervan. Nummer 139. Een voldoende gelijnde merrie. Iets langer voorbeen kunnen hebben. Wel voldoende sprekend is in het hoofd. Een iets zware hoofd-halsaanzet heeft. Verder wel een goede halsvorm heeft. Ook een sterke bovenlijn. Voldoende kruislengte. Iets hellend. Ook het beenwerk zal wat meer kwaliteit uit mogen stralen. Ook het stand van het voorbeen zou wat correcter mogen zijn. Stap is voldoende ruim, voldoende takmatig. We zien graag dat het achterbeen iets meer gebogen wordt. In de draf zien we wel voldoende buiging in het achterbeen. Blijft daar toch nog wat op de voorhand. Wordt vandaag opgenomen met een derde premie. En nummer 137. Ook wel een voldoende hoogbenige merrie. Ook wel een goede romprichting heeft. Voldoende sprekend in het hoofd. Zware hoofd-halsaanzet heeft. Al iets meer lengte in de hals zou kunnen tonen. Heeft ook een voldoende sterke bovenlijn en iets hellend kruist. Waar we ook wat meer lengte in zouden willen zien. Beenwerk zou ook in zijn geheel wat meer kwaliteit uit mogen stralen. Wel voldoende rechtgesteld. Stap is voldoende ruim en actief. Daarin mag ze de bovenlijn iets meer loslaten. In de draf daar zien we toch een wat hoog ritme. Wat moeite om tot dragen te komen vandaag. Wat stamboek met een derde premie.
Dan nummer 140. Ook wel een royale merrie. Zou iets meer jeugd uit kunnen stralen. Het hoofd zou iets edeler kunnen zijn. De hals is wat horizontaal gesteld, wel voldoende lengte. Een merrie van een royale schouderpartij, maar is wel erg steil in het schouder. Ook het kruis zou minder hellend moeten zijn. Wel voldoende kwaliteit in het beenwerk. Ook voldoende royale hoeven. De stap, daar zien we voldoende ruimte en tact. De draf was opwaarts, onder goed gebruik van het achterbeen. Maar krijgt vandaag gezien het exterieur een derde premie. Ja, dan nummer 136. Een evenredig gebouwde merrie met een goede romprichting. Een voldoende sprekend hoofd, een jeugdige opdruk. Verticale hals die voldoende lengte heeft. Een correcte bovenlijn. Het kruis is goed gelegen, voldoende lengte. Ook het beenwerk straalt een goede kwaliteit uit. Het achterbeen is wel wat sabelbenig gesteld. Stap is voldoende ruim. Zou nog wel wat resoluter kunnen stappen. Maar de draf daarentegen is lichtvoetig. Goede buiging in het achterbeen. Komt daarin ook goed tot dragen. Dus de merrie wordt vandaag ster met een tweede premie. Dan gaan we naar nummer 151. Ook een evenredig gebouwde merrie met ook een goede romprichting. Ook wel een fraaie halsvorm heeft. Voldoende sprekend in het hoofd. Een correcte bovenlijn zal wel iets meer bespiering kunnen hebben nog. Het kruis is een fractie hellend, maar wel goed qua lengte. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is voldoende ruim en actief. In draf zien we een goede lichtvoetigheid. Goede souplesse in de bovenlijn. Ook een goede gedragenheid. Ook deze merrie vandaag ster met een tweede premie. Ja, dan op kop in deze rubriek. 141. Een merrie die goed in verhouding staat. Ook een merrie met een goede halsvorm. Een merrie die voldoende sprekend is in het hoofd. Ook wel een goede halslengte heeft. Verder een correcte bovenlijn heeft. Dus een merrie die heeft een goede kruisligging met voldoende lengte daarin. Ook een goede beenwerkkwaliteit. De stap is actief en ruim. Staat voldoende door het lichaam. De draf die was heel opwaarts, krachtig. Goed achterbeengebruik. Kon daarin ook makkelijk schakelen vandaag. Deze merrie wordt ster met een eerste premie. Van harte allemaal. Dankjewel Manuel voor de uitleg van deze groep merries. Waarvan de eerste bekend is met een eerste premie. En die gaan we vanmiddag weer terugzien voor het kampioenschap. Nummer 151 en nummer 136. Bekroond met een ster tweede premie. En daarachter nummer 140, 137 en 139. Drie prachtige stamboekmerries met een derde premie. Fokkers-eigenaren van harte gefeliciteerd. En dan gaan we snel verhuizen naar de andere kant van het terrein, naar het hoofdterrein. En dan gaan we snel verder met het middagprogramma. Onze dank is groot dat jullie aan de andere zijde even gewacht hebben op ons. En we gaan nu snel door daar. Dick. Dick.
hier gekeurd. Totaalhoofd bekroond met een eerste premie. Maar wie gaat er met het kampioenschap naar huis? We hebben een kampioen en een reservekampioen. Dus we zullen er van de 4 2 helaas moeten afvallen. Maar nog is een hele eer hier rond te dragen. Jullie mogen de baan verlaten en dan mag de eerste zo richting de jury komen tappen. En daarna overgaan in de draaf. Dat hangt vanaf dat er nummer 33 Wim van Sint-André. Dochter van Mano. Die hebben we laatst sterren met die sterren met die van Mennen. De moeder. De kofferij naar B zonder weg. En A. Jelsma Kogelvaart. En Jannie Verkool. Nummer 33 teleurgesteld. Je mag overgaan in de draaf. Nummer 33, Mano, de heer Mennen. Dat was nummer 45, Hoijtje Maaike. Geboren op 19 maart 2026. De vader is Murk. De moeder is Amerika. Kroon Jurgen Marie van Oemer. De papa eigenlijk Zuiderkamp van Oost-Groningen. Nummer 45. Dat was de nummer 45, dan mag nummer 56 binnenkomen. De nummer van Rederik.
moeten we er ook voor voorzien. Verona. Vier prachtige Nederlanders, gisteren gekroond met een eerste training. En die mogen een stap weer. Dan hebben we weer spannend. En dan mogen geen steuners toevallig verspelen voorstellen. Nummer 5, nummer 7, nummer 11 en nummer 29. De vier heensteuners mogen al klaargaan in de voorstelling. Nummer 5, 7, 11 en nummer 29. En dan kan je vertellen dat het heel dicht bij elkaar. Vier hele mooie veulens. Maar wie wordt de kampioen? Daar geef ik de woord aan Jan Hendricks. Ja, dank u wel. We hebben vier grote selectie van gisteren van de wedstrijd. Een totaal van 8 eerste trainingen. Is dat heel goed resultaat. Dus dat we dan aan de kop. Goede keuzes maken, goede combinaties maken. We hebben ook hier deze zo'n allemaal verschillende waarden. Dat is mooi om te zien dat dat toch breed de hector erin is. Oké, dan kampioenschap kan ik over de meest complete vullen, dus een goed transieten, de eigen gebouwd vullen, de functionele gebouwd, klopstappen en dan goed in de dracht, dan veel houding, veel balans. Ik ga eerst de reservekampioen bekendmaken, dat is een vullen die goed ontwikkeld is, hoogberig is, veel houding toont, lange hals heeft, ook leiderschap en heel ruim draagt. Met veel toeslagen en veel houdingen. De reservekampioen is vullen met 95. Ik wil u stellen. En dan de kampioen. Wij komen 3 over. We vullen gekozen dat heel veel bergen gebouwd is. Ook goed contrast staat, veel houding toont. Heel makkelijk stap, mooi wilde van de camera natuurlijk nodig en eraf. Heel veel toeslagen toont. Heel makkelijk schakelen, dus heel balans en dat is de nummer 45. Dankjewel Jan voor de uitleg.
van dit kampioenschap. En dan hebben we nummer 33 en nummer 1650 de baan verlaten. En natuurlijk nog een dag is groot. En nog heel veel succes natuurlijk in de aanwinsten. Nummer 33. Met de baan verlaten nummer 56. Dan stellen we op nummer 45 als kampioen. En dan de reserve kampioen nummer 95. Nummer 45. Hoogste Michael Kane. Murk uit de Oenen. Gevasten in eigen de vrije kampioen uit Alboden. Fokkereigenaar hartelijk gefeliciteerd. En nummer 95. Waar de reserve kampioen op ditzelfde jaar. Pieter van de Feesten. Marcus Johannes. Fokkereigenaar de hoogste Oenen uit de Driesem. Van harte gefeliciteerd. Nummer 45, Royce Anneke en de reserve kampioen Pieter. Heel veel.
Nummer 5. Gerrit. Jongens, uitgenomen. De volgende Ja,
Dick. Ja, het kampioenschap Hengstveulens. Gisteren al met veel plezier gekeurd. We hebben een mooie kwaliteit in de baan gezien. En ik denk dat we ook hier weer 4 mooie veulens terug hebben in de baan. Ja, en dan moeten we een keuze maken. We hebben voor het reservekampioenschap gekozen voor het jongste van het stel. Het is een mooi hoofdje, staat goed in het rastype. Het is nog een jong veulen, maar draaft mooi met een goede houding. Reservekampioen wordt nummer 29. Ja, en dan de kampioen. Voor ons ja, een heel lang gelijnd veulen, goed ontwikkeld veulen. Ook in stap laat hij een hele resolute stap zien. In draf maakt hij veel houding, kan makkelijk schakelen in de draf. Mooi compleet veulen. Voor ons is dat geworden vandaag nummer 5. Eigenaar van harte gefeliciteerd.
Die mogen de plaatsen verlaten. En dan wordt er helemaal zo naar de jury worden. Hier gaat de medisch. Wat wil je Nederlands? De klanken in de vereniging. Hier gaat de hier hebben we de vereniging directeur. Ook in september weer terug gaan zien in Haring als de centrale jury. En daar gaan ze natuurlijk mooi gaan doen na het collectief. Hij is inderdaad hier tegen nummer 102. Nummer 102. Denk weer weer. Poppenhaaien wordt nog Nooitstad. Hij is aanpakken verder. Nummer 102. Bedankt voor de presentatie. We hebben nog 15 stappen voor de individu. Die kunnen dan goed het publiek van de koning voor de religieuze
Ja, dankjewel Dick. Ja, het kampioenschap driejarige merries. Vanochtend al met veel plezier gekeurd. Ik denk dat wij in de baan vanochtend ook een paar hele kwaliteitsvolle rubrieken hebben mogen keuren. Dat hebben we natuurlijk dan ook met veel plezier gedaan. 4 paarden terug in de baan. Alle 4 paarden met een heel correct exterieur. Ieder paard heeft natuurlijk zijn eigen kwaliteiten. Ja, dan gaan we eens kijken naar het reservekampioenschap. Daar beginnen we maar eens mee. Ja, wij kiezen voor het reservekampioenschap voor een merrie die echt in een heel fraai rastype staat. Ook een correcte exterieur heeft en ook nu weer een hele goede stap heeft laten zien. Het is wel echt een Fries paard. Voor ons is dat geworden vandaag nummer 115. Gefeliciteerd. Ja, en dan de kampioen. Zoals ik al zei, het zijn allemaal paarden die heel correct gebouwd zijn. Ook onze kampioen is een heel correct gebouwd paard met een hele sterke bovenlijn. Een paard met een hele fraaie halsvorm. Kan goed stappen, kan goed draven, hield het rondje nu ook goed vol. Onze kampioen, driejarige, wordt vandaag nummer 141. Eigenaren van harte. Dankjewel Manuel voor de uitleg. Kampioen nummer 141.
Vanmorgen hebben wij de 4 jaar en oudere merries gekeurd. Hele mooie rubrieken met kwaliteitsvolle paarden. We zien er nu 3 terug. Deze merries zijn tevens ook aangewezen voor de CK. Hier lopen 3 hele kwaliteitsvolle merries, waar we een kampioen en een reservekampioen uit gaan halen. Reservekampioen. Een heel sterk gebouwd paard, hoogbenig, evenredig gebouwd, goed dravend. Nummer 146. Ja, en dan zijn er nog 2 over en dan wordt het spannend. Want welke van deze 2 wordt er uiteindelijk kampioen? We hebben gekozen voor een heel compleet paard. Heel correct, met een luxe rasuitstraling met heel veel jeugd. En de stap heeft hierin ook de doorslag gegeven. Een goed stappend paard met ook een goede draf. Kampioen wordt nummer 150. Ja, goed. Dankjewel, Lieke. Kampioen voor nummer 150.
kroon terug aan met die Tjenneke alweer gevolgd door S. Hageman en het echtgenoot van Piet Wijter Rotten. Van harte gefeliciteerd. Graag de eigenaren van de tafel. De vervelende kampioen nog 146. Tessa van Burger.
Kasteel Johannes, gekocht in de eigendom van J.J. E.H. Rodeboer, Broesem. Nummer 95. Nummer 95. Dankjewel. De jury staat ook bijna tegenover Neder eraf. Wietse, meneer Boet. De volgende stemming van Wilster. Eigenaar van de jury van Walters. Nummer 8 over van mij. Nummer 115. Nummer 141 te winnen. Nummer 141 te winnen. Dankjewel, nummer 115. Siebert van PVV. Tolan, meneer Teijen. Gevochten in de eigendom van PVV en Rurik. Nummer 141.
Ja, dankjewel Dick. Ja, zijn we aangekomen bij het algeheel kampioenschap. En voordat we daartoe overgaan, wil ik de organisatie even bedanken voor de goede zorgen voor ons vandaag. En ook mijn collega's, juryleden en trainingstallen voor de prettige samenwerking. Ja, 6 paarden terug in de baan. 2 hele mooie veulens, 4 volwassen paarden. We lopen ze toch nog heel even na. Nummer 45, veulen, die heel modern gelijnd is, een correct exterieur heeft. Kan heel makkelijk stappen en liet ook weer een hele goede draf zien net. En nummer 95, ook een evenredig gebouwd veulen. Ook weer een functionele stap en een functionele draf heeft laten zien. Dan hebben we nummer 115, een merrie die heel veel rasuitstraling toont, ook correct gebouwd is. Vandaag weer, of net weer een goede stap liet zien, een goede draf. Nummer 141, een hele royale merrie met een sterke bovenlijn. Ook een goede draf en een functionele draf liet zien, goede stap. Dan hebben we nummer 146, ook een evenredig gebouwde merrie, een hoogbenige merrie. Ook nu weer een goede stap laat zien en een voldoende draf. En nummer 150, ja, ook een hele rassige merrie, correct gebouwd, een actieve vlotte stap. Dus ja, ik denk 4 hele complete volwassen paarden en 2 hele nette veulens in de baan. Ja, en dan moeten we toch een keus maken. Allereerst de reservekampioen. Ja, ik heb ze net al toegelicht. Voor ons een paard die een goed achterbeengebruik blijft laten zien. Ook goed kan stappen, goed gebouwd is. Nummer 141 van onze reservekampioen. Ja, en dan de kampioen. Ja, het is een hele rassige verschijning. Correcte merrie. En ook nu in draf liet ze zich goed zien. Kan goed stappen. Voor ons kampioen geworden, nummer 150. Eigenaren, van harte gefeliciteerd met deze mooie resultaten vandaag. Dankjewel. De Fokker.
Geweldig. Het goed. Volkslied. Even genieten van jullie prachtige gezicht. Dan gooien we er een mooie muziek onder en dan gaat het goed van een geweldige mooie wereld. En dan gaan we verder met weggaan en dan gaan we weer eens. Maar eerst nog even een regenronde voor de kampioen en de reservekampioen. Op deze prachtige podcast Tafelhoort. Twee prachtige medisch, 750 kampioen. En de 191 reservekampioen. Geef ze een applaus. Ja, die kunnen het nog eens, hè?